Coming live for the 1221911 Fat Note Radio as the Jesse J. So, welcome to my guest, Master Magic. Master Magic zei even die mensen, man. Kom ik van je, hoe gaat het met jou? Is het lekker? Is het duidelijk? Is het cool? Nee, Mr. Jesse, ik is alright. Nee, dat is een beetje opgepraat, nee, Magic, want je klinkt een beetje. Zo, nee. Azai. Master Magic zei even die mensen, wie je is, waarvan heb je komen. En allerlei goed dat die mensen kan zien wie is jy en wat is jy regtig is. Okay, basically is ek Magic. 'n Upcoming artist van Bonnieville. Baie klein plekkie. Basically ek man mense verstaan waar Bonnieville is. So Yes. ek sal maar sê is in die Weskaap. Okay. Master Magic, kom ons val sommer deur met 'n paar goetertjies. Soos met Master Magic sê, is 'n upcoming artist van Bonnieville, klein dorpie, baie min mense wat die dorpie ken en so aan dus. Master Magic sê vir my, jy is in die rap, jy is in die muziekindustrie, sê gegaan paar jaar. Voordat jy nou solo, ne? Voordat jy solo gegaan het, MIT's. Ja, dat was Verduidelik my wat daar aangegaan het, verduidelik my wie daar ontstaan, wanneer het julle ontstaan en al die route. Ons wil het weet, sorry. ons het basis toe na 19 bestaan. Yes. Ons is 3 ouens geweest. Yes. Dat is IG, Yes. T69. Yes. Ek had mijn naam Tian, maar zijn rapnaam is T69 en was het ik. Yes. Ons drie het samen besluit, nee, ons had nou in die dingen, Yes. in Afrikaans rappen. Maar met die vierde dat het zwaar is, ons het niks gehad nie. Yes. Ook maar als Karel van recordplek. Uh-uh. Maar als één man waarvoor ik dankie wil zeggen, en dat is Havi G. Saru David sê. Die man was die man wat voor ons gejaagd heeft en voor ons gemotiveerd heeft om die ding te doen. Alhoewel dat moeilijk was. Yes. En ik samen naar die mannen begin. En ik wil voor hulle dankie zeggen omdat ik vandaag hier is, man. Asai Master Magic. So Master Magic, jy sê jy is nou solo. Hoe het julle opgebreek? Wat het gebeur dat julle opgebreek het of julle maak jy musiek saam? Ons het hier heel opgebreek. Kom ik zeggen, die mannen het besluit om draai hulle sial Hulle eie way vind. Ja, hulle sial vind, maar ons het hier heel opgebreek. Yes. Ik kan nou onlangs onthou. Toen het ons 3 samengewerkt en zo. Yes. Maar die mats nog gebouwd, ons is die verder gewerkt, ja, complicaties gekomen en zo. Maar ons is die opgebreek, ons is net ons jaar drijven. Hij is alleen. Okay. Master Magic, Master Magic of Magic? Dat is Master Magic. Master Magic, kan je vir my sê, waar vanaf kom die naam Master Magic? Oké, ik ga eerst beginnen bij Magic. By Magic. Ik zal eerst beginnen bij Magic. Yes. Basically, als ik moet zeggen, als mensen wat mijn muziek nog gaat luisteren, die feeling wat het voor jou geeft, dat moet een magic, dat het een type magic feeling, wat je kan aan relate. Yes. En dat het een magic wat het doen aan jou, wat het je vat en gaat luisteren en zo. En Master, dat is omdat ik nu die man is. Die man achter magic. Yes. Dat is Master Magic. Ergens daar explanation die naam van Master Magic. Master Magic, dan het nog zo'n paar vragen voor jou. Sorry. Paar optredens in Bonnieville gedaan. Hoe was het? Was het great? Was het alright? Wat ervaringen je als op je eerste optreden op een stage? Hoe was je ervaring toen je nou eerste keer optreden in al die route? Mijn eerste optreden was basically hier in Toenag. Laat Toenag, samen met David G. Yes. Ik heb een Italië song gewerkt, hoorde het optreden live. Dat was mijn eerste performance live op een stage. Op een stage? Het was quite drukkend, want ik ken die gevoel niet. Yes. Alhoewel, aan nu zo bij mensen was hij maar. Ik denk dat allemaal ze beginnen, dat is nooit bij je mensen als een man begint tegen een man van altijd, schokking en maar goed, ik heb die gevoel draai balance tussen, hoe kan ik nou zeggen, vastgevangen in die feit dat ik bang is, dat ik ga zo. Yes. En met die confidence dat ik heb, dat ik kan het doen. Maar dat was quite moeilijk. En mijn tweede performance was, weet je, ik schreef wel, mijn laatste jaar op school. En daar dat was nou een matriek. Een matriek, ja. Yes. En daar had ik ook een song performed. Maar dat was heel anders dan de eerste. Daar had ik gekomen confident en ik het gekomen om mijn ding te doen. En toen
ben ik eerste plek. Lekker Mr. Magic man. Gepraat van school, hoe was je op school? Was het was je zoals je nou was, Mr. Magic, allemaal ken jou was je popular op school of was je maar net open of iets? Kom ik zeggen, toen ik begonnen heb, was ik min mensen meer gekend, maar later aan die tijd en toen ik mijn stempel kon maken, Yes. toen raak het amper zo, ik raak popular op school. Als die mannen gepraat het van rap, dan kom die mannen naar Magic toe. Ik wou niet meer, ik praat nog niet eigenlijk meer goed, maar ik heb een naam gebouwd Yes. van mij op school. Yes, dat is baie mooi. Mr. Magic heeft voor mijn naam gebouwd op school, wat actually baie kwaai is voor upcoming artists zoals Mr. Magic. Mr. Magic zei van mij, wat kan ons meer verwachten van jou in die muziekindustrie? Ik maak een voorbeeld dat jij is popular, je is like een wereldpopular, Afrikaans, local industrie, independent popular. Zeg van mij Mr. Magic, wat wil je betekenen in de gemeenschap? Je ziet kinders vallen drugs en al die route, wat wil jij betekenen? En als baie kinders wat opkijkt naar jou toe, hoe wil je hulle like een pronounce om kan men zeggen, om ander aan jou te kijken? Hoe zal je hulle zo? Basically wil ik zeggen, als ik nou goed raak in die Afrikaanse richting, dan zal ik jonge leiders wat nou een enige drug of abuse, enige iets anders val, dus zal ik voor hulle zeggen, maar dat is nooit te laat om te veranderen. Yes. Die kan enig iets bereiken. Je moet net geloven in die woord en eerstens geloven in jezelf. Nou hoor jullie de goede lekker boodschap van Mr. Magic af. Mr. Magic zei van mij, wat zou je verkiezen tussen een mic en een speakerbox? Een speakerbox. Speakerbox, hoe kom je speakerbox en niet een mic? Kom ik zeggen, die speakerbox zal een woord uit kan geven, maar die mic zal niet de woord kan aanvatten. Nou hoor jullie wat Mr. Magic zei. Mr. Magic zei van mij, iemand over jou 30 miljoen rand geven. Dit om jou muziek te lopen, zal je het vat of ga je maar stadig aanzetten voor 15 jaar? Als je vraagt, als ik 30 miljoen krijg, hang die muziek los. Als niks verdere muziekbedrijven weer doen. Ja, los maar die 30 miljoen. Kijk maar Dat mag klinkt zo skip, man. Yes. Hij los maar 30 miljoen. Dus je gaat 30 miljoen los voor je gaat geld los voor 15 jaar. 15 jaar zo lang van nu af. Ja, natuurlijk. Oké, wat de mensen zeggen, dat 30 miljoen rand los voor zijn carrière. Mr. Magic, dat ik een laatste vraag voor jou. Wat zou je verkiezen tussen iemand wat een kaktrap man? Kaktrap of zal je stinkhond lijkt? Iemand wat zijn voet lijkt wat een kaktrap heeft, een bergje of iets, lekker, dus noem het maar nou, bij lekker met te noemen, homeless person, so, wat in die kaktrap heeft of veel hond lijkt. Dat brandt ik in het of dat. Jij vragen ze aan Eén van die twee. Je hebt net één of twee te kiezen. Je hebt net één van die twee te kiezen. Als je kiezen moet je. Ik zal maar die hond liggen. Dat je de hond Ik zal maar die hond liggen. Oké, beste weet dan weet dus, die mensen wachten ik op jullie baas wat ze was weet Magic het mijn Magic is de freestyle hond die in die Bonneville zo. Kan je voor ons net zo 16 24 baas hier? En voor de mensen weet wie je is. Zeg, voor je begint zelfs, waar kan die mensen op krijgen? Op social media's? Kan me op Facebook krijgen. Ik ga bij die naam op Facebook Bradley Shakur. Op YouTube, als ik Magic die rapper of Mr. Magic. Hij is aan. Salam, en dan wacht ons voor die paar baas wat Magic kan groeien. Zet die beat aan. Ja. Oké, strijk dit die boukzeep man. 673 out. Die is het. Ja. Mr. Magic!
Ek bly like in die studio, werk overtime, wil numbers skryf, feature met die baas, hulle sê magic bring 'n ander lyn. Mense kom van onder af, ons almal great. Hoe kan jy gesettel het sa magic, ek het aan nou net gebou hier in my plek, gebou hier om te step. Klaar net het gewys hoe ek moet bou hier aan my plek, het gebou hier aan myself, ek is op Jesse Jesus so. Hoe kan jy nou net sê dat ek free die game so ghost, ek bly aan nou net geghost, so jy sal my nie kon sien nie. Kry my hier op Facebook en moer aan net die case bro. Hoe kan jy gesê dat dis 'n close case? Klaar gepraat so, magic gaan nie tricks maak, baas het ek gesettel so die magic het te rapper. Hoe kan jy gepraat het saam met Earl John en hy het dan gewys dat hy nie bly het in die game, nie bly ek met die ways, nie bly ek as gekoppel en ek bly net met die tyd. Magic. Coming live for the 1022 1911 Fucking Radio with the Jesse G. So, welcome to Master Magic. Oh yeah, I'm out.